Welkom bij het nieuwe kritische bosprogramma Trek uw bos in. Met vandaag in onze uitzending gaan we naar Beesterswaag, waar we gaan kijken naar de bospaden, maar ook gaan we op zoek naar de mountainbikepad. Jezus. Wij lopen hier dus gewoon zo onachtzaam door de natuur hier. En wat zien we dan? Een onderbreking van het pad door middel van water. Er loopt hier zomaar in één keer water over het pad. Het pad is in één keer helemaal weg. Hier. Wat zou er nou gebeuren als iemand hier in het midden erin gaat staan? Je kunt wel versuipen. Ja. Is toch verschrikkelijk dit? Dit kan toch niet? Dit is toch niet normaal meer in deze wereld? Hier, hoe moet ik er nou overheen dan? Hier, gewoon zacht. Zo. Maar hier, kijk hier dan, dit is toch niet normaal? Dit is gewoon drijfzand dit. Hier, ik zak er gewoon helemaal in weg. Helemaal, die schoen die zit er helemaal in. Die zit bijna gewoon onder het zand. Nou, ik vind het waardeloos. Ik geef daarom dit bos, ik kan dit bos gewoon niet een hoog cijfer geven. Dat is toch niet best? Dat kan toch niet? Dat is toch niet normaal? Dat het nog kan in deze wereld, hè? Dat is toch schokkend? Dat is echt schokkend. Het is echt verschrikkelijk. De paden hier in Beesterswaag is waardeloos. Hier, check dit dan. Dit zijn toch geen paden meer? Dit is toch geen pad voor de bosrecensent, of wel? Dan moet je hier kijken hier. Hier. Als je daarin zakt, dan ben je hartstikke dood. Dat is toch niet normaal? Dit is toch geen pad meer? Nee, dit is een... Dit is toch geen... Bospad. Dit is toch geen pad? Waar moeten we nu langs? Hè? Oh, jeetje zeg, jeetje. Oh, wat erg. Dat kan toch niet dit? Oh, wat verschrikkelijk. Nou, het is weer zover hoor. Hier. Het pad is weer eens onbegaanbaar in het bos van Beesterswaag. Het is echt verschrikkelijk. Dit bos moet tegengehouden worden. Ik stel voor dat de boel maar gaat sluiten. Want we moeten nu dus, via een boom, moeten we proberen naar de overkant te komen. Naar de andere, nou goed, door te gaan. Maar dat moeten we dus via deze boom. Dat is heel gevaarlijk. Ik raad u dan ook aan om dit thuis niet te doen. Mocht u al een boom in huis hebben en dat kunnen doen, dan... Hè, dat is natuurlijk... Maar goed, doe het niet thuis. Maar doe het in het bos. Het bos in Beesterswaag is een rustgevend bos. Je wordt er echt rustig van. Al die bomen om je heen en dat groen en water, niet te vergeten natuurlijk, water, maakt het tot een heel fijn bos. Een bos zonder bomen is eigenlijk geen bos. Nee, daarmee komen we op de vraag, wat maakt nou een bos een bos? Hè? Wanneer noem je nou iets een bos en wanneer niet? Dat is mijn filosofische bosvraag van deze week. Wanneer noem je iets een bos? Want je hebt bijvoorbeeld ook wel een bos haar. Maar wanneer is iets nou een boshaar en wanneer is het nou gewoon haar? Sorry? Bosbloemen. Wanneer is nou iets een bosbloemen en wanneer is iets een bloemetje? Wanneer is iets een bos? Graag de reacties hieronder achterlaten.